Hallo allemaal. Ik heb gisteren gezopen. En dat is ongeveer 3 jaar geleden dat ik alcohol heb gedronken. Moet ik weten. En ja, wat doe je dan? 'S Ochtends, als je je zwaar vertiefd voelt. Dan ga je door de moestuin lopen. Hier. Bernage. En nee, dat is hartstikke lekker. En hier. Fenkel. Oh, staat er ook. Moet fenkel lekker weten. Oh, dat is hartstikke drassig, man. Jezus. Aardbei. Hier. Hier. Aardbei. Staat de aardbei. Staartbei. Maar goed. Nee, dus ja. En wat doe je dan? Als je... Of had ik dat al gezegd? Ja, dat had ik al gezegd. Nee, dat weet ik ook wel. Hier. Hier, zie je dat? Moet je kijken. Niemand weet wat het is, maar goed. Nee, het is hartstikke leuk allemaal. De moestuin. Hier ben je chalet. Chalet. Het is een chalet. Chalet. Weet ik veel. En hier staat een plant. In de moestuin. Radijsjes. Goh, wat leuk allemaal. Zie je, ik doe net alsof me geen tering interesseert. Zie je wat alcohol met je doet? Hier, moet je kijken. Dan ga je stijgers aanleggen. Ja, en dat wil niemand. Sowieso, wat is dit voor stijger? Even serieus? Wat verbod moet hier aanleggen dan? Kom, ga een stukje varen. Ik ga ook zo een stukje varen. Nee, dat is wel heel leuk. En het is best een lange moestuin. Dus we lopen nu terug. Want jullie zijn er ook wel klaar mee, denk ik. Toch? Hier. Dit is de kas. Kasperge. Nee, hè. Nou, zie je? Ik ben ook niet meer... ik ben niet meer wat geweest is. Vroeger was ik snediger. Hoe bedoel je snediger? Nee? Meer bij de pinken. Ik ben nu gewoon half verchopt. Maar dat komt wel weer goed. De peterseliekrul. Als je denkt van godverdomme, waar heb ik mijn peterseliekrul gelaten? Nou, die staat gewoon mooi hier. Te shinen. Hallo, peterseliekrul. En, maar goed. Dus, ja. Hier, weer een aardbei. Dit is de aardbei van Milan. Dus dat mag niet aankomen. Die is van Milan. Moet Milan lekker weten. En hier staan ook een zootje planten. Weet je, ik ben er behoorlijk klaar mee. Ik ga lekker ontbijten. En een hele fijne hallo allemaal. En hallo.